Goedenavond, dit is Zeeland Nu. In de komende minuten praten we bij over het laatste Zeeuwse nieuws van deze zaterdag. Op de Westerschelde is vanmorgen een schip vastgelopen. Het strandde vlak na de sluizen van Terneuzen toen hij op weg was naar Antwerpen. En het trok veel bekijks. Ik ben zelf ook in de binnenvaart werkzaam, ja. Ja, dus ik had het gehoord, dus ik denk ik ga even kijken hoe het erbij zit en hoe het eruit ziet. Ik zag het net in de app van Omroep Zeeland en toen zag ik dat hij dus echt droog lag aan de voorkant. Ik denk nou, dan moeten we maar eventjes gaan kijken. Ja. Misschien heeft hij deze punt aangezien voor de andere punt aan de andere kant. Want ja, het lijkt hier net natuurlijk de ingang. Dat zou een reden kunnen zijn of misschien een technische fout, dat kan natuurlijk ook. Hè? Die dichte mist die helpt denk ik ook niet mee? Nee, in de mist dan zie je helemaal niks. Dan ben je afhankelijk van je apparatuur. Dus ja, zolang die het goed doet, ja, dan is het prima natuurlijk. Het schip is inmiddels losgetrokken, meldt Rijkswaterstaat. Voor het eerst is in buurthuis De Pit in Goes een veiligheidsdag. Want niet iedereen voelt zich altijd veilig in hun eigen buurt. Nou, s'avonds kom ik niet meer buiten. Ik ga niet meer om 7 uur als het donker is. En vooral in die wintermaanden ga ik niet meer weg. En dat kan anders wel dicht, maar dat doe ik niet meer. Daarom konden bezoekers onder meer op deze kaart aangeven waar ze zich niet veilig voelen. Daarnaast kwamen hulpdiensten vertellen over hun werk, was er uitleg over babbeltrucs en digitale oplichting en konden mensen leren reanimeren. De plannen voor de dag waren al jaren en nu moest het er eindelijk van komen. Ik denk dat heel veel mensen vragen hebben over heel veel soorten veiligheid in en om het huis. Denk aan de brandmelders, denk aan de babbeltrucs of aan een e-mailtje wat je krijgt. Of een appje van, hey pap, wil eventjes 300 euro overmaken, want ik heb een nieuwe telefoon. Tijdens het instrumentenfestival van Muziekschool Zeeland in Middelburg konden bezoekers vandaag zelf aan de slag met de Doe Bijaard. Daar zijn er maar 2 van in Nederland en brengt het meestal verstopte instrument dichterbij. Maar dat is altijd onzichtbaar. Een bijaardier zit vaak onzichtbaar, hoog ergens verstopt. En nu brengen we het instrument daadwerkelijk tussen kinderen en mensen in. Veel kinderen gingen enthousiast aan de slag met het opbouwen van het instrument. Het bouwen was wel leuk. Al die moertjes zo vastdraaien en weer losmaken. En die draadjes die door elkaar gingen. Zodra de bijaard stond, werd er meteen gespeeld op de bronzen klokken. Elke aandacht voor een stukje erfgoed is belangrijk. Gewoon het bewust worden van, de waarde ervan opnieuw herkennen en erkennen. En het behoud daarmee van zeker zo'n instrument. Maar liefst 2 Olympiërs waren vanmiddag actief op dit basketbalveldje in Terneuzen. Eén daarvan was Dimio van der Horst van het gouden 3x3 basketbalteam op de Olympische Spelen. En hij gaf les aan deze kinderen, waarvan sommigen een beetje onder de indruk waren. Ja, hij staat achter je, hè? Ja, dat klopt. Hij keek je net aan ook. Wauw. Ik heb dus in 2024 al een Olympische wedstrijden gekeken en hij was misschien wel een beetje mijn favoriet op dat team. Dus het is wel heel cool dat ik hem hier nu zie, gewoon waar ik woon en dat ik zo dichtbij ben. Het is een beetje apart eigenlijk. Ja, dat is mooi om te horen. Volgende keer neem ik echt zo'n basketbal mee. Samen met zijn teamgenoot opende hij dit gloednieuwe 3x3 basketbalveldje. En dat was nodig ook. Vroeger was er een klein volledig veld en dat was echt geen fijn veld om te spelen. De borden waren super oud, dus het is wel fijn dat er een nieuwe is. En wie weet, misschien legt dit veldje wel de basis voor een nieuwe Zeeuwse Olympiër. Hoek verloor vorige week met 3-1 bij Excelsior Maassluis en komt hier al snel op een 1-0 achterstand. Beetje een ongelukkig moment voor doelman Finn Murre. Die bokst de bal op spits Justin Spies. En dan rolt de bal binnen. En dan moet Hoek dus in de achtervolging al vrij snel. Hier Rousseau de Poorter. Met een lange rush. Zet voor op Noah Aalteman en die moet dan toch wel echt scoren. Zulke grote kansen, die moeten erin. En dat weet hij ook. En dan zitten we al in de tweede helft. Hoek voetbalt beter vanmiddag dan GVVV, maar het lukt maar niet om te scoren. Dinsula dan nog. Wout een Engelsman met een inzet, maar ook die gaat er niet in. En zo blijft het 1-0. Hoek verliest dus voor de tweede keer op rij en dat is lang niet gebeurd.
Het was een mistig begin van het weekend en de mist was ook bijna overal, met lokaal ook dichte mist. En er staat een zwakke tot matige noordenwind en de zon had uiteindelijk toch wel de kracht om hier en daar wat door te breken. Vooral landinwaarts was dat. De temperatuur had er ook moeite mee. Die klom maar langzaam naar maxima van 9 tot 13 graden. Vannacht is het eerst deels helder en deels bewolkt, maar de kans op mistvorming neemt weer toe. En morgenochtend zal het op veel plaatsen weer mistig zijn, met plaatselijk ook dichte mist met een zicht van 100 tot 200 meter. In de middag lost vrijwel alles op en dan wordt het nog heel mooi en zonnig met weinig wind en een maximumtemperatuur van 12 tot 16 graden. Maandag zijn er eerst ook enkele mistbanken, maar het is in principe een zonnige dag. Dinsdag komt er wat bewolking en iets meer wind en later op dinsdag en vooral woensdag is er ook kans op een bui. Maximumtemperatuur maandag rond 15 graden, daarna rond 13 graden. En tot zover en ook graag tot zo bij Zeeland de Week met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week.